Zal ik nogal vannacht naar jou poes? Ik jou gesê, ik ga jou vangen. Met bro, ik heb daar een plein gevat, een taxi en een bus. Maar nog steeds is hij me gevangen. Met bro, ga je me toch betalen, man. Dat is wat ik aan loon. Moet je zo aan gaan niet. Alsjeblieft, man. Ik zeg je, als je niet betaalt, moet je zo zien. Hou jou bek als ik praat. Je jou met ik jou weer aanzeiken, aankop je kop. Mijn mot is scherp op mijn kop. Ze is een poes. Nou, één ding wat ik jou zeg is in je poes vandaag, nou ja. Ja, dat zeg je nog aan hoe dat fokken kinderen. Mijn broer, wat is van mij met poes maakt? Hij is een poes. Kijk eens, hij kan nog altijd mijn pil zeggen voor 5 rand. Dan skil ze met die andere 5 rand later. Is dat alright met jou? Baie dankie, meneer. Maar ik zeg je, Billy, is jouw vrouw, nou ja. Ik kan 7 uur terugbetalen uit 10 rand. If you know what I mean. Jouw poes. Oh, poes. Zeg nogal vol jokes naar je. Alle gaan le prenen, ga ik aan je poeskop. Los die kakka praten even later. Oké, ik versta wat je nou zegt dat ik ga lopen. Maar ik sta nog stil met je in jouw poes. Hoor je mee? Oh, ze is nog steek gefriet toe. Nee! Hoe lekker dat? Nee, ja. Probeer dit. Kom maar! Met die wat ging, die dat Wie anders komt met jou?